Hallo, dit is Kik TV. Wat zou u doen als je 1 miljoen wint in de staatsloterij? Wat zou u doen met een miljoen? Nou, Kerstman. Wat zou ik doen met 1 miljoen? Nou, weet je, ik heb zoveel miljoen, maar ik heb ze niet zelf, want ik geef ze weg. En in de hemel kan je er toch niet meenemen. Dus Als ik 1 miljoen zou hebben, dan zou ik aan een aantal goede doelen een deel weggeven. Ik zou een groot feest geven, vooral mijn hemelse familie en vrienden. En de rest sparen, want ook engeltjes moeten rekening houden met de crisis. Wat zou u doen met 1 miljoen uit de loterij? Nou, dan zou ik graag op reis gaan. Naar welk land? Nou, dat weet ik wel niet zo goed. Als ik 1 miljoen heb, kan ik natuurlijk wel naar een heleboel landen gaan. Dus dan ga ik denk ik een mooie wereldreis uitstippelen. Naar China, naar Australië, en naar Afrika, naar Amerika. Wat zou u doen met 1 miljoen geld? Mijn kinderen wat geven en mensen erin mee laten delen die het hard nodig hebben. Ja. Wat zou u doen met 1 miljoen? Als ik 1 miljoen zou winnen? Ja. Nou, ik zou het eerst maar even op de bank laten staan. En heel goed over nadenken. Maar ik zou een hele mooie reis gaan maken. En ik zou de kinderen en de kleinkinderen wat geven. En verder zou ik het echt niet weten. Wat zou u doen met 1 miljoen? Nou, eigenlijk sowieso zou ik alle kinderen van groep 7 en 8 een dagje meenemen naar een pretpark. Want dat heb ik ooit een keer beloofd als ik 1 miljoen zou winnen in de staatsloterij. Maar ik zou ook sowieso mijn dochter Femke een operatie geven. Oké, en wat is er dan met uw dochter? Ze hoort niet, ze is doof. En ze heeft aan één kant een implantaat, een CI heet dat met een moeilijk woord. En omdat de verzekering maar één kant vergoedt en wij vinden dat zij 2 oren heeft, zou ik dat toch daarvan betalen. Oké. Wat zou jij doen als je 1 miljoen had? Zou ik het uitgeven? Aan wat? Ja, dat weet ik dus nog niet. Nee? Maar ik zal het uitgeven. En delen. Ik zal het delen met mijn familie. Wat zou jij doen met 1 miljoen? Wat ik met 1 miljoen zou doen is sowieso wat aan het goede doel schenken. En een groot huis kopen. En ik zou heel de wereld rond gaan reizen. Dat zou ik doen met 1 miljoen. Dank. Wat zou u doen met 1 miljoen euro? Ik zou een huis kopen, zou iets weggeven, niet te veel. En ik zou naar Disneyland, want in Amerika gaan we naar New York. Ik zou met mijn ouders op een boerderij gaan wonen en een paardje kopen en de spullen daarvoor. En ik zou de rest aan een goed doel uitgeven. Oké, dankjewel. Ik zou sparen en ook nog wat aan een goed doel geven. Ik zou een heel mooi groot huis kopen, midden in de stad. En dan met een zwembad in de achtertuin en een hond kopen. Ik zou een speelgoedwinkel kopen en alle meisjesspullen wegdoen en dan gewoon niks verkopen en alles zelf houden. Ik zou een pretpark kopen. Ik zou zorgen dat ik er zelf gewoon gratis in kan. Dat ik lekker gewoon veel in het pretpark kan spelen en zo. En ik zou investeren, zodat het geld weer naar me toe komt. Ik zou een hele grote boomhut maken. Daar waar ik zelf heel grote ruimte in heb. En ook voor mijn konijn. Ik zou eerst naar familie een beetje sturen en daarna een groter huis kopen.